Maar gek was, hij kwam binnen bij Utrecht. De eerste week was hij niet zo goed. Ik dacht wel, is dat voor een gekke speler? Die kan helemaal niet voetballen. Ja, dat hoorde ik. Ik las het ja laatst. Ja, we deden kleine partijen. Alle ballen vlogen van zijn voeten af. En dat nou, lange slungel, die kan er helemaal niks van. Ja, vandaag ben ik in het zuiden des lands, in Sittard, om precies te zijn. En achter mij zien jullie het al een klein beetje. Ik ben vandaag bij Fortuna Sittard en bezoek ik trainer Sjors Ulté. We gaan even kijken of ik hem al ergens kan spotten. Sjors Ulté, pas 35 jaar oud, maar toch al heel wat ervaring achter de rug als het gaat om trainer zijn. Tot op heden was hij hoofdtrainer van Fortuna Sittard, totdat deze week het doek voor hem viel en hij plotseling ontslagen werd in Zuid-Limburg. Desondanks bouwde Sjors Ulté wel een aardig aan de weg van zijn eigen carrière. Jij hebt geen betaald voetbal gespeeld, maar toch heb je het geflikt om trainer te kunnen worden van een eredivisieclub. Hoe dan? Ja, uiteindelijk is het vooral een kwestie van heel lang, heel hard werken geweest. En ook zeker wel een beetje geluk hebben, de juiste mensen tegenkomen op de juiste momenten. Ik ben gewoon begonnen als amateurtrainer, echt puur voor de lol. Het team van mijn broertje getraind, dat was de F3, bij de plaatselijke amateurclub. Van de F3 werd het de E2. Van de E2 naar de D1. En toen uiteindelijk kwam Utrecht langs voor de clinics in de regio als assistent techniek trainer. Zo nog steeds heel erg aan de onderkant van de onderkant. Toen mocht ik stage lopen bij Utrecht. En toen kreeg ik mijn eigen team bij Utrecht, onder 12. Ja, en het zijn allemaal stapjes geweest, eigenlijk elk jaar weer een stapje. Mensen denken altijd, ja, geen ervaring als voetballer. Maar ik begon als trainer toen ik 14 was. Ik ben nu 35, dus dat is 21 jaar lang trainer geven. Maar uiteindelijk ook al bijna, ik geloof een jaar of 10, bij eerste elftallen. Dus ja, ik geloof wel als je iets echt graag wil en hard voor werkt. Dat je heel vaak kan komen met alle dromen die je in je leven hebt. Wie is jouw inspiratiebron geweest altijd? Wiel Curver is wel echt de eerste geweest. Ik vond dat boek bij mijn vader, met mijn ouders op zolder, was mijn vader geweest. Het ideale leerplan voor de voetballer. Ja, daar ging toen in kijken, zwart-wit foto's, tekst van Johan Derksen. Heel oud boek, maar wel een idee over trainen geven. En eigenlijk was het helemaal nieuw voor mij, dat je spelers kan helpen om beter te worden. En daar ging ik me in verdiepen, ging ik zelf oefenen met een bal, straten op, al die bewegingen en acties oefenen. Maar ook nadenken over inderdaad, hoe geef ik training? Hoe maak ik trainingen leuk, maar ook leerzaam? Ik was denk ik toen 13, 14. Mijn vader was ook al jeugdtrainer, dus dat heeft ook zeker geholpen. Mijn ouders allebei het onderwijs. Dus ook een beetje natuurlijk altijd werken met mensen, met dingen willen leren. Maar het boek was echt wel de trigger om echt te gaan verdiepen in het trainersvak. Van welke trainer heb je echt het allermeeste geleerd? Ja, als ik echt eentje moet kiezen, want van alle leer je natuurlijk veel. Van Robbie heb ik heel veel geleerd over tactiek bijvoorbeeld. Het begrijpen van het voetbal op profniveau. Maar dat ene jaar met Ten Hag heeft me weer heel veel geleerd over hoe hij met een groep werkt, zijn plannen. Hij heeft overal een idee bij. Is extreem veel eisen naar zichzelf toe, maar ook naar zijn spelers toe. Denkt overal heel veel over na. Dus Erik kon echt zeuren, kon echt blijven miepen over een detail waarvan we dachten, ja, het is maar een detail. Maar uiteindelijk is dat wat succes maakt. Dat alle details kloppen. Dus ja, die topsport mindset, zoals hij het ook vaak noemde. Topsport omgeving, een woord wat heel vaak terugkwam bij hem. Daar heeft hij me echt heel veel in bijgebracht. Hoe kijk je nu tegen zijn situatie aan in Manchester? Nou, ik vind het vooral een extreem dappere keuze. Hij had bij Ajax kunnen blijven, waar iedereen hem op handen droeg, waar alles goed ging. Hij had waarschijnlijk nog heel veel meer clubs die hem wilden hebben. Maar hij kiest voor een van de allergrootste clubs ter wereld. Ik denk dat als je de hele wereld gaat bekijken, dat het misschien met Madrid samen de twee grootste clubs ter wereld zijn. Maar een club die er heel moeilijk in zit, dat je het dan toch durft. Vind ik wel heel knap dat je zoveel vertrouwen in jezelf hebt. Maar ook gewoon die uitdaging aan durft te gaan. Dus, ik hoop heel erg dat het goed gaat en ik volg het met heel veel interesse. Stel, je hebt een speler hier in je groep bij Fortuna. En is al het mannetje, eigenlijk is hij gewoon de beste. Maar hij heeft toch trekjes van, hij neemt je qua houding niet serieus of wat dan ook. Hoe zou je daarmee omgaan? Nou, wat je in een groep vaak merkt, en ik denk dat Romario, het is een tijdje geleden. Maar Romario is daar een mooi voorbeeld van. Dat is net ook een beetje voor mijn tijd, maar daar las ik wel eens dingen over. Dat ze zeiden van, ja, hij verdedigt niet mee. Hij trainde voor mij niet altijd. Had niet zwak zin. Maar hij scoorde elke week wel 3. En dat is hoe het werkt in de topsport. Er zijn meer spelers. Ik was een keer bij Dortmund, Real Madrid, met Ronaldo. Nou, die verdedigde nooit mee daar, maar voor mij werd het 0-3, 3 keer Ronaldo. Ja, dan zeurt echt helemaal niemand. Dat is natuurlijk altijd de kunst, van kan je al je spelers in hun kracht brengen. Bij sommigen wat meer moeten werken en wat meer vuile meters maken. En de anderen misschien iets meer de rol van de verdette hebben. Dat is helemaal niet erg, als ze ook presteren. En dat is denk ik de grootste kunst voor een trainer, zeker tegenwoordig. Het managen van zo'n hele spelersgroep, met topspelers. Maar vaak zijn er veel meer spelers die zichzelf een topspeler vinden. Dus dat is een hele grote uitdaging. Dat is hier al zo. Laat staan bij zo'n topclub als United is. Eigenlijk is het nog wachten bij jou. Ik roep niks op je af hoor. Maar eigenlijk is het nog wachten bij jou. Totdat je echt eventjes met Fortuna in een crisisje komt, toch? Nou, we hebben vorig jaar wel redelijk wat crisisgevoel gehad. We hebben natuurlijk vorig jaar een reeks gehad. Maar we verloren de 6 op rij. We hebben voor de winst stonden we heel slecht. We hebben heel lang heel verhalen gehoord over degradatie. En op de allerlaatste dag, in de allerlaatste seconde, ons veilig gespeeld. Dus
Dat is natuurlijk samen met Kevin gedaan, waar Kevin Hofland ook een hele grote rol had. En uiteindelijk Kevin toen ontslagen. Dat is een hele vervelende periode voor iedereen geweest. Kevin, echt een fortunees clubman. Ja, het doet pijn als je dan niet samen verder kan gaan. Ja, Kevin nam je ook kwalijk, hè? Nou, dat zat meer in een misverstand tussen in de communicatie. Dus vaak heb ik emoties komen hoog op te spelen. Maar uiteindelijk heb ik Kevin en ik dat prima uit kunnen spreken. En was het meer een misverstand dan dat er kwade wil bij iemand zat. Dus dat is helemaal goed. Dat doe ik met de verhalen in de media. Mensen hebben het misschien wel elkaar helemaal niet mogen. Maar zelfs in alle emotie, terwijl Kevin het geweldig deed bij Willem II. Maar iedereen deed het toen geweldig onderin. Gaan zij eruit. En in die teleurstelling zit ik toch nog een appje om te feliciteren. Dus dat zet denk ik alles over de sportman die Kevin ook is. Ja, je hebt natuurlijk met verschillende spelers mogen werken. Zowel als assistent, maar ook als hoofdtrainer. Welke speler heeft tot zover de meeste indruk op jou gemaakt? Ja, als je dan puur naar het voetballende kijkt, dat is Haller natuurlijk iemand die het geweldig gedaan heeft. En nu door een hele extreem moeilijke tijd gaat. Maar gek was, hij kwam binnen bij Utrecht. De eerste week was hij niet zo goed. Ik dacht, wat is dat voor gekke speler? Die kan helemaal niet voetballen. Ja, dat hoorde ik. Ik las het ja laatst. Ja, we deden kleine partijen. Alle ballen vlogen van zijn voeten af. En dat nou, lange slungel, die kan er helemaal niks van. Nou, als je kijkt hoe hij nu terechtgekomen is, hoe goed hij is. Ook vorig jaar toen in de Champions League die goals die hij maakte. Is dat wel een heel mooi voorbeeld. Maar ook voor Jens Toornstra, die bij ons al binnenkwam. Een beetje laat vanuit de amateurs kwam. Utrecht al heel snel een stabiele speler werd. Dus heel mooie spelers die dan een beetje de underdog in het begin zijn. Maar uiteindelijk zo makkelijk meekomen op veel hoger niveau. Maar ze zijn er nog veel meer in. Barazite, ook een fantastische voetballer. Natuurlijk, je hebt bij Arsenal gespeeld. Die was zo goed ook aan de bal. Dus ja, dat is leuk als je lang in het voetbal werkt. Dan kan je bijna een uur vol praten over allerlei verschillende goede spelers die je gehad hebt. Waar staat Shorts Ulte over 10 jaar? Ik ging een jaar of, zal het zijn, 5 geleden bij een vriend van mij kijken. Die speelde Champions League. Zo de PSV, toen tegen Bayern München. Zat ik in het stadion en toen ging dat liedje aan van de Champions League. Hij stond op het veld. Wie is die vriend? Bart Ramselaar. En dacht ik, ja, dit is wel mijn droom om ooit als trainer op het veld te staan en dat liedje te horen. Want vroeger ging ik wat met vrienden kijken, hè, dinsdagavond, part voor 9, Champions League kijken, altijd leuk. Toen zat ik in dat stadion en dacht ik, ja, dit is wel het podium. Als ik een doel, een stip op de horizon mag zetten, is dat niet zozeer een club of een competitie, maar een liedje. Ik weet niet of het haalbaar is, maar je moet durven dromen, je moet de lat hoog durven leggen. En dat is wel de lat die ik ergens bovenin gelegd heb. Ooit op het veld staan als trainer en dat het liedje uit de boxen komt.